Tractor Pulling TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van den Brink Hoogwerker en Kraanverhuur. En kijk voor meer info op www.brinkkraanverhuur.nl. 10 meter. Kun je je überhaupt voorstellen dat je een geur meer gemist hebt dan die lekkere meet van Oldappel? Maar deze kat is de competitiekampioen die het spits afbijt in de 3,4 ton supersport. Forza Fiat! Jan Hendricks met deze prachtige Fiat. Daar inderdaad. Enzovoort aan de Joost Heden. Is volgens mij moet ik bloe. Hup, opnieuw een combinatie van werkers. Maar dan in de 3,4 ton. Moody Blue rijdt de eerste officiële trekpoging. Kijken of er opnieuw een finale plaatsje inzet voor Arjen de Beer. Was voor de 3,4 ton supersport top 107 meter en 14 centimeter en als de kop. Kampioen op de wedstrijd van vorig seizoen ging deze machine met de gouden bokaal naar huis. Ik heb het net al eventjes over 3200 toeren. We gaan hier kijken naar Henry Tutter en Virus die het op 3200 gaat proberen. Als enige in de 3,4 ton supersport. Come on! Voor de tweede keer pas wordt dit niet al rijdt. Dat is echt heel erg netjes, hoor. Dus maximaal genieten nu het hier vandaag in Stappas kan met dit prachtige weertje, jongens. Het is niet de Virus voor de tweede keer, maar het is wel hetzelfde type kapwerk. Deze Polaris, Beats, Horst, Power en Richard Leuzing. Supersport Promo. De Halle die zet hier 101 meter en 4 centimeter. Stappos. Nummer 2 van vorige week. Richard Spreukels. Die moet er alle zeilen bij zetten om niet buiten de baan te komen. Maar ik heb het idee dat het wel gebeurt, Ruben. Vanaf deze kant gaan liepen als een ballen. Dus kwalificatie, hè? Ja, hij stond er buiten. Al niet meer meedeed. Vandaar voorzichtig aan beginnen. Kan alleen maar nog beter gaan. Ten tweede malen dan voor Diamond Eagle. Langzaam weg en dan komt hij er en niet dan bovenop. Working power, allowed.
zich ook van zijn beste kant zien. De 100 die achteraan in de klasse natuurlijk heeft kunnen zien wat zijn collega's hebben neergelegd op het plaatsje. En dan krijgen we er zometeen nog twee in deze klasse. En daarna is het finale tijd. En zoals gezegd, na de 3,4 ton Supersport Top gaan we opnieuw prijs uitreiken. Dat... Je rijdt daar menig grote naam maar eventjes naar huis, jongens. Straks inderdaad nog eventjes kort wat op voor NTTO TV. Het nieuwe initiatief van de Nederlandse Truck en Tractorvoerlingenorganisatie in het thema 4 en de 2,5. Omdat jij dan jouw auto aan het opnemen bent? Ja, waarschijnlijk wel. Okay. Maar dat komt goed. De eerste finalist in het 3,4. Forza Fiat, come on! Dit is zo'n absolute topper en heeft zo vaak het laatste woord al gehad, ook vorig seizoen in deze klasse. Maar goed. Deze klasse doet zijn naam hier aan en doet datgene waartoe de status hem verplicht. En aan jouw kant gaan we weer erop met Fiat of niet? Jazeker, is de sprinkels. En die hebben met een iets hoger verzet hier de finale aangegaan. Ja, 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 mooi jongens hoor. Kunnen die twee Fiat's dan nog misschien iets van weerstand verwachten van deze Forever Blue? Heeft ook gezegd, kom op! Noteren voor Forever Blue. 99-92. Maar ik ben al zo blij met zijn duizend dromen. Albert Kin, gedoodverfd favoriet in de 3,4 sportklasse, supersportklasse. Iedereen op het puntje van zijn stoel, want hier komt de laatste finalist. Dancing on Wheels. Oh, wat hangt hier in de ketting. Trekkelijk te tekort, maar voor het thuispubliek, hier van de bieb de bieb. Yes, oké, jongens. Want... Aan de autobahn, snelwegzijde. Stappers! Hyper de piep!
Ja, mannen, dankjewel. Tractorpooling TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van den Brink Hoogwerker en Kraanverhuur. En kijk voor meer info op www.brinkkraanverhuur.nl.